De politiediensten in België hebben weer huiszoekingen gedaan. Bij de 5 huiszoekingen in de regio Brussel en 2 in de Luikse regio zijn 5 mensen opgepakt. Ze worden verhoord door de politie. Duitsland heeft onder strenge veiligheidsmaatregelen afscheid genomen van voormalig bondskanselier Helmut Schmid. De sociaaldemocraat overleed op 10 november op 96-jarige leeftijd. De Britse premier Cameron gaat het Britse parlement om toestemming vragen om IS te mogen bombarderen in Syrië. Cameron wilde het voorstel al eerder aan het Britse lagerhuis voorleggen, maar kreeg toen niet genoeg steun. Mauricio Macri heeft de presidentsverkiezing in Argentinië gewonnen. Hij is de leider van oppositiepartij Republikeins Voorstel. De regering heeft de nederlaag erkend. Het was in de ochtend plaatselijk glad door bevriezing. De meteodienst gaf code geel af voor bijna het hele land. Rond 10 uur was de gladheid op de meeste plaatsen verdwenen.